De allervetste reviews, previews en special reports. Dit is StarGamers. Yo gamefans en indie gamefans van Nederland en omstreken, Jan hier. Ik ben hier op Firstlook. Ik sta hier inmiddels op de indie galerij. En naast mij staat de developer van een game die ik net heb gespeeld. Ik wou eigenlijk geen losse interviews gaan doen vandaag, maar het is het gewoon waard. Deze game moeten jullie gewoon checken. Dit is trouwens in Engels, want het is een Engels developer. I'm standing here next to Vernon. Yes. Next to Vernon. You're the developer of the game I just played called Oh Sir, the Insole Simulator. Yeah. I actually work for the publisher of the game, Ambitious Digital Entertainment. You work for the publisher for the game, but you know anything about it, I think. So You know too much about it. oh, great, you know too much about it. Well, I played the game for the first time. I'd never heard of it before. I saw it on the site of Firstlook. Yeah, the Insole Simulator. Can you tell us, in short, what the game is all about? Sure. The game is about basically insulting your opponent. So it's kind of like if you take a fighting game, but instead of throwing punches, you throw insults. So you get these little bits of dialogue that you need to create a string of insults. And there's combos. So if you say like your mother twice in a row, you get a bonus, or 3 times in a row. Each character has their own weakness. So some characters are very sensitive about their appearance, some are sensitive about their intelligence, some sensitive about their age. So if you get an insult that hits them on their weakness, you get a bonus. So it's a pretty complex battle system based around insulting people. Yeah, that's what I noticed almost immediately, that it's really complex. I have to say I lost my first round. I never played it before. It's really weird to get into it. But my question, the most burning question on my heart is it randomized? So the strings of dialogue are randomized, but depending on the character you choose, you get more of certain strings of words. So for example, if you choose like the Sir Knight, he has his own specific words that pop up more for him than you do another character. But that's it. The rest of the words are randomized. So it's kind of like customization, something like that. Something like that, and it works based on grammatic rules. It works on actual good grammar. So if you pick a word that doesn't make grammatical sense, you will get punished. Yeah, I noticed that, and the viewers and readers of our site know that I'm dyslexic, so I'm basically fucked when it comes to this game. But it's an awful lot of fun to play. But I also heard from one of my co-workers at the site that it has some kind of interesting backstory. Can you tell us something about that? Yeah, so basically the developer of the game is a studio called Vile Monarch. They're based in Poland, in Warsaw. And we were working with them on another game that was a much bigger game than this, called Crush Your Enemies, which is the RTS. So while we were working with them on this game that took us a long time to make, they made a game during a game jam. So they made a game in 2 days. It was called Oh Sir. And they came to us and they're like, hey, can you guys help us get this game on Steam? We just didn't want to do it for free, just, we think it's fun. We looked at the game and was like, yeah, this game is awesome. We'll put it on Steam for free. So we did it for free. We're like, whatever, we'll do that in a week. And we'll focus on the big game that we actually have to ship. And while we were working on this big game, this stupid, weird game that we put on Steam for free got downloaded 150,000 times in a month, was on every YouTube channel, and we're like, oh. So again, it's a huge community that loves the game and thinks it's hilarious, and all of a sudden they started asking for stuff. It's like, can we have more characters? Can we have better voice acting? Can we have online multiplayer? Can we have crossplay? I want to play against someone on their phone, on my PC. Can we have like stages and more insults? We're like, oh man, we want to do all that. So we're like, okay, we're going to do all that. We're going to make this weird thing into an actual game and release this on Steam. So then we started to make 2 games for the same studio at the same time. And they were having so much fun with this game that sometimes they forgot about the bigger game. And we were like, yeah, we need to go back to the big game, guys. So basically what happened with Disney and the Lion King happened just right here. The B project overcame the A project. And it's just a phenomenon on its own. It's getting there, and again, there's such a big community of people who love it and been asking for all this stuff. So this game, more than any game, I know people say that all the time, well, this one's for the fans. No, this is for the fans. Like, we made it because people asked us to make it. Otherwise, we would never have done it.
Yeah, I can totally find me in that. It might be, it is one of the most amazing indie games I ever played, and for the viewers at home, they know I play a lot of indie games. Almost my entire day exists out of testing, reviewing, previewing indie games. So this is a project that's really gets close to me. It's fucking awesome. It's just fucking awesome. I appreciate that. I really want to thank you for your time. The game is on Steam. It's on Steam right now. You can add it to your wish list. It's coming out very soon, probably around the end of the month. It's going to be really, really cheap. We want to keep it something that people can just play and have a good time for an hour. It's not going to be like a $5 game or whatever. It's going to be quite cheap, just a fun experience. There's a lot of things that are still hidden in the game, so a lot of unlockable characters. You can fight God. That's an exclusive. We haven't said that yet. You can fight God. And in this game, God is Morgan Freeman from Bruce Almighty. That's fucking awesome. If I have to sum up this game in a few words, it's fucking awesome. Dus, gamefans, we even terug naar het Nederlands. Check deze game alsjeblieft. Zet hem op je wishlist. Ga hem spelen. Speel de fucking crap out of it. Maak er video's van. Vertel het tegen je vrienden. Oh sir, the Insole Simulator. Coming soon. It's awesome. En daar gaan we het bij laten. I will thank you very much for your time. Yeah, good luck with the first look further on, and bye. All hail to the booty drops and to the twerk queens. Leo van der Vloos is back. Firstlook 2016. En naast me staat... Geen idee, Piet? I don't know. Altijd deze intro's. Altijd vreselijk. Nee, voor de mensen die me nog niet kennen, kom uit onder die steen vandaan. Jan, indie expert, zo hier zo'n beetje bij StarGamers. Hey, ja. Nee, we staan hier op de indie gallery hier op Firstlook. Nog steeds. We hebben hier lekker rondgekeken voor, ik denk, een goed uurtje, 1,5 uurtje. 5000 jaar. Zoiets. 1 year later. Zoiets. Nee, maar mij is gewoon, ik heb het hier altijd naar mijn zin. Zoals jullie weten, hou ik van indie games. We hebben een hoop leuke spelletjes gespeeld. We gaan gewoon even jullie meenemen naar de dingen die ons zijn opgevallen. Juist. Zoals jullie in het interview hebben gezien, daar wil ik natuurlijk mee openen. Ik wil heel snel even overheen, want we hebben al een hele volledige achtergrondcheck van die game gehad. Gaat uw gang, meneer. Maar nogmaals, oh sir, de Insole Simulator. Nogmaals, als je het nog niet weet, ga hem kopen, doe het. Die game is fucking vet. Maar daar gaan we nu niet te lang bij stilhangen. Nee. Want wij hebben nog meer games gespeeld, waaronder één die we allebei hebben gespeeld. Tromgeroffel, dat is... Diluvian. Diluvian, inderdaad. Ja, ik heb nog steeds moeite met die naam. Nee, maar die game, het ziet er gaaf uit, of niet? Ja, ik vond hem echt top. Wat jij vertelde toen jij klaar was met spelen voordat ik begon. De eerste wat je zei, het had iets van een Bioshock-achtig... wat was er meer? Ik ben de ene vergelijking vergeten. Een Bioshock-achtige... Ja, met Fallout Shelter. Met Fallout Shelter elementen. Dat was super vet was dat. En dat klopt helemaal. Ja, het is een soort van onderwater survival scavenger game. Je speelt eigenlijk in een onderwaterwereld waar jij dus jouw crew en jouw onderzeeër moet uitbreiden, verder moet bouwen, dingen moet overleven, zorgen dat jouw crew het goed heeft, missies moet doen. Exact. En dat doe je allemaal in een geweldige, mooie wereld met mooie graphics. Voor een indie game, het is een beetje... Ik wilde net zeggen, voor een indie game, laat nu achter de camera David, die heeft helemaal niks met indie games. Erg, hè? Het eerste wat hem opviel is toen ik achter de computer stond en ik ging spelen, het eerste wat hij zei is wauw. Het ziet er niet uit als een indie game. Nee, totaal niet. Nee, het heeft een beetje steampunk elementen. Het is een soort van kruising tussen, zoals je zegt, Bioshock. En ik vind de stijl wel wat weg hebben van Borderlands-achtig. Een beetje shell-shaded. Ja, en de Fallout Shelter app op de mobile telefoons in principe. Diluvian was het, een goede game. Check it out. Ik weet niet of hij al uit is trouwens. Hebben we niet gecheckt. Volgens mij moet hij nog uitkomen. Al meen ik. Maar ja, kijk eventjes in ieder geval. Het is op PC, dus kijk even op Steam. Daar zal het vast wel bij staan. Maar nogmaals, Diluvian, check it out. Was niet de enige game die ik hier heb gespeeld. Nee, want nou komt het. Ik heb er nog één gespeeld. Moet ik alleen even checken wat de naam precies was. Domiverse. Ja, Domiverse of Domiverse. Ik heb hier in ieder geval het kaartje Domiverse. Ik ook. Jij hebt hem ook. Cool. Het is een soort van, het is van Franse ontwikkelaars. Maar het is een soort van, Super Smash-achtig idee.
Je bent een soort van arena game. Je kan een karakter kiezen. Deze karakters hebben allemaal hun eigen power-ups, hun eigen wapens, hun eigen special attacks. Vecht het maar uit. De bedoeling is om als eerste 3 punten te krijgen en als laatste overleven. Heb je iets van powers of zo, wapens, of is het meer een smash om op elkaars hoofd te stompen? Nou ja, Wat is het? Dus, dat hangt echt van het karakter af. Ik heb eentje gespeeld, die heeft een minigun. Dus daar kan je lekker mee schieten, bommetjes gooien en dat soort dingen. Maar ja, dan heb je ook vervolgens weer een of andere kat die een of andere shockwave kan doen, zodat iedereen gefreeze staat. En vervolgens iedereen kan afmatten met zijn klauwen of zo, weet je wel. Het is lijp. De game is lijp, maar het is wel leuk. Niet als een game van, oké, daar spendeer ik uren aan. Nee. Maar als partygame is het geweldig, vind ik. Als ze dan met z'n allen in een flat Jack Daniels zitten en dan met z'n achter zo'n game zitten. Ja, het is gewoon leuk. Het is lekker competitief, lekker snel, lekker kort, maar wel leuk om samen te spelen. Ah, super cool. Dus do me first, check it out. Ik weet niet, volgens mij is hij op PC, Xbox, I don't know. Ik weet niet, heb ik niet gekeken. Je had een Xbox controller in je handen. Ja, maar dat kan net zo goed op PC zijn natuurlijk. Compatible. Alles. Ja, PC Master Race, je weet zelf. Nee, maar do me first, check it out, google het, dan kom je er vanzelf achter. En natuurlijk hebben we ook nog een speciaal item kunnen maken hier. Jullie zien het al, Utomic. Daar hebben we ook een volledig interview mee gedaan. Komt apart op de site te staan, dus check that out. Mini-item. Mini-item inderdaad. Het is een speciaal interview. Het is even heel kort, een subscription-based gaming site. Netflix voor games. Netflix voor games, dat is alles wat ik kan Je zeggen. moet het altijd zo moeilijk maken, jij. Ik maak het altijd moeilijk. Ik ben gewoon moeilijk. Maar ja, dat zijn eigenlijk de dingen die mij op zijn gevallen op deze Firstlook hier. Op de Indie Gallery, de Firstlook. Daar ga ik het dus ook bij laten. We zijn al veel te lang aan het kletsen. Yep. Wij gaan nog eventjes waarschijnlijk lekker met drones racen of weet ik veel airsoft. shit. Wij gaan lekker lol maken. Vergeet de andere video's niet te checken die de komende weken waarschijnlijk nog op StarGamers gaan komen. En dan zien we jullie gewoon de volgende keer weer terug hier op StarGamers. Dus beste gamefans, mazzel! Signing off!